Hallo! Waar ben je jou? Heel bedankt! Draai me even om. Ja, we draaien mij even om. Wie bent? Ik ben Brechtje, hè? Ik ben Tjalling Kjelsen. Jelly Jolsma. Is er rennen? Nee, Nee, is net. het is niet. Oh, dan ga je deze dagen een mooi feest doen. Hartstikke mooi feest. Ik hoor. Twee dagen mooi feest. Zeg ik. Mijn meneer Vissen. Oh? Oh. Nou, bedoel. Nou ja. Ja, nou je man. Doei jongen. Doei Simon. Het even goed. Hallo. Jouw keer zelf serieus, hè?